club zakelijk gezien enorme mogelijkheden heeft en we ook steeds meer bezig zijn als businessclub zijn we om bedrijven met elkaar te verbinden, om leuke dingen met elkaar te doen als bedrijven. Hè, zodat we niet alleen op zondag plezier hebben, maar we ook aan het eind van het seizoen kunnen zeggen dat de businessclub van Sparta Rotterdam ook iets heeft betekend voor het bedrijf. Is dat voor jullie altijd een hoogtepuntje? De eerste dag dat je alle pakken van alle medewerkers en de stafleden, spelers allemaal bij elkaar ziet? We doen heel veel energie begin van het seizoen, dus in juni, juli, om het allemaal voor te bereiden. En vandaag is het moment dat de spelers er allemaal bij staan. Dus ja, dit is echt het hoogtepunt voor het aankleden van Sparta Rotterdam 2019-2020. Wij vinden jou ook een mooie voetballer. Ja, houden zo. Inderdaad. Ja, ik denk dat toch gewoon veel individuele spelers hebben en dat zie je terug op het veld. Dus ik denk dat deze mensen super belangrijk zijn en eigenlijk moet het een samenwerking zijn. Dus ik heb het gevoel dat het dit seizoen wel goed gaat komen. We zijn ruim van tevoren zijn we bezig om te kijken van wat kunnen we dit jaar weer gaan doen om het pak wat aparter te maken. Ik denk dat we in februari zijn begonnen om na te denken over dit pak. We hebben gekozen voor een hele andere outfit voor de spelers dan voor de staf en voor het bestuur. En dat is ook tegelijkertijd de uitdaging, want je moet zowel de spelers als de staf, als het bestuur, als de directie, moet je tevreden zien te houden. En dat hebben we denk ik dit jaar goed gedaan om twee verschillende designs te maken voor je.